Ja, het is 21 februari. Even een update van de Dodges. Dit is de racktrans, die gaat lekker. Jeroen is alle bedrading aan het vervangen. Dus het wordt geheel nieuw qua elektriciteit. Binnen is die ook al redelijk op orde. Maar vandaag gaan we de Grumman halen. Die staat nu bij Joep. De motor loopt als een zonnetje. Helemaal gereviseerd op gas. En dan gaat Thees weer naar Joep terug om het te doen. En dan ga ik met de Grumman verder. Dus het overlapt elkaar een beetje. Nou, Jeroen ligt in de honden. Heb je vannacht hier geslapen, Jeroen? Nee. Ik moet even fotootjes maken van het rempedaalschakelaar. Kijk. Nou, dit zijn de boys die het gedaan hebben. Ook gedaan hebben. Allemaal. Hij rijdt dus. Hoor eens. 8 cilinders. Ja, hij rijdt, hij rent, stuurt. Maar weer niet meer nodig. Dus een beetje intimmeren misschien. Ook mooi. Hij loopt mooi. Even iets dichterbij, dat we het ook horen. Ja, het is fantastisch, hè? De uitlaat weer voor joh, die 8 cilinder. Hoor eens even. Gelijk maar in mijn handen. Oh. Ja, we blijven toch kleine jongens, hè? Ja, tuurlijk. Nieuwigheid! De tweede poging! Zo, ben je er blij mee? Nou ja, hij rijdt goed. Ik zag je gaan, ja. Hè? Ik zag je gaan. Ja, maar hij stuurt goed en hij rent redelijk goed. Ja, dat is Amerikaans. Het lelijke jonge eendje.